Hello, we are Mark and Rick, and we are going to restore this piece of junk into its original state. A badass 69 Charger. How we managed to do this? Watch our episodes and find out. Tonight's episode, let's well arm the rear end. Unfortunately, the restoration of the engine has to wait, but there's some work done on the engine block. More of that later. So, back to the car. We welded a new trunk panel in and sprayed some fancy Nardo grey on the body shell, cause Audis don't rust. Also, we put the window mechanism in for good. And then we added some sound deadener on the quarter panels, so we don't have to yell to each other while driving. En nou lijkt het alweer meer een auto. Hier nog een stukje. Naar boven. I am adjusting the quarter to be more in line with the door. I'm using the most expensive, most high-tech and a creative tool ever. It's called a piece of wood. But it works like a dime. Isn't it nice and smooth? Is goed zo, hè? When everything is all lined up, we are welding the spot welds fully in. Next, we put on the taillight panel and the deck filler. En, Mark, wat vind je ervan? Ja, mooi, mooi. Ik heb er hier nog eentje. Die doe ik ook nog even, want die zit ook nog niet helemaal lekker. Ja, mooi hoor. Heel mooi. Kijk Mooi. wat de centages in hebben. Kijk wat de centages in hebben. Zo. Oh. Prachtig. Als dat zo is, dan is het niet helemaal mis. Kun je hier weer zien? Nee. Dat zie je allemaal van bommen. Moet ik het nog even checken, Kevin? Ja, Waar die zit? ja, Ja? ja. Oké. Want, even kijken. Dat kan je het ook zien natuurlijk. Zit, Het is je moet hem gewoon exact van het midden pakken. dus ik moet, deze plaat in het midden van dat hangertje houden. Ja. Ja. Oké. Ja, dan lukt het wel.
Nee, maar kunnen niet te sturen, joh. Maak hem maar vast dan als hij goed zit. Misschien moet je het nog rechts doen met hem, of niet? Zoiets, ja. Ja, net een kabeltje van 5-6 mm zeg maar langs het licht zeg nog in. Kevin likes to have a tan skin. Please do wear gloves when doing this at home. Hij zit. Ja? Ja. Duimpje omhoog. Doet hij het een beetje goed, Mark? Super. Heel lastig, jongen. Ja, jongen. Hij leert snel, hè? Zondag, hè? Dat gaan we doen. Zo. Dat zit er netjes in. That's a nice ass, don't you think? The valance corners are fitting really nice. We put a lot of work in the back. Now we are able to turn the charger 180 degrees to do some more welding on the underside. The wheel wells doesn't fit like they should. They came with the car, so we used them, but we made them fit. Nou, gaan we deze kant maar even doen. En dan zit hij weer dicht. En dan gaan we naar het volgende gat.
We found some vent holes in the backside of the roof scheme, so we fixed them too. This was it for now. Thanks for watching. See you next time when we welding some more.